Team 2 gaat op zoek naar de inspiring sounds van Thailand. Hier zijn we onderweg met Etihad Airways naar Chiang Mai, waar we onze derde experience zullen uitvoeren. Deze experience zal plaatsvinden in het National Park van Chiang Mai. Nou, een hele goede morgen. Het is lekker vroeg, maar wij zijn onderweg voor experience nummer 3. En dat is de tocht door de tempel der natuur. En we beginnen natuurlijk bij de tempel. Do you use bamboo for instruments? Also, I have seen people make saxophone with bamboo. Wow. Really? Yeah. And other instruments? Really Thai instruments? Flute. Na het bezoek bij het paleis van de koning kregen we een rondleiding bij de monkstam. Reisleider Nui vertelde ons alles over de stam. Daarna hebben we heerlijk geluncht. Zo, dan gaan we nu de jungle in. Hey Jan. Zoeken naar inspiring sounds. Ja. We want to see, but we can listen to, because now there's many dry leaf on the floor. Yes. So the snake is when they go, the sound is go slow. For the small animal, for example, like lizards or salamander, Okay. go stop. But snake is Is the sound of the jungle, is it inspiring for you? very. So the bird, the waterfall, for example, it seems like the music for life. Music for life, the music Yeah. of the jungle. Music of the jungle, music for life. Everybody, we live by the nature. Oké. Net het geluid van een zaag. Maar het is een springkaan. Nou, zoals je ziet zijn we nu bij de waterval. De hoogste waterval hier. Van dit mooie National Park. Alleen door de droogte kunnen we helaas niet zwemmen. Want het hoort hier eigenlijk helemaal vol te zijn. Nou, we komen net uit de jungle, uit de tocht en we zijn helemaal back af. Moe en voldaan. Het hele lijf zit vol zweet. Maar het was echt een hele gave experience. Super. Top. Een hele goede morgen en welkom bij de Rose Garden Riverside Hotel in Sampran. Wat gaan wij doen deze morgen? Wij gaan... Dit is een art center waar je allerlei verschillende typische Thaise dingen kunt doen. Waaronder ook een Thais instrument bespelen. En ja, daarvoor zijn wij hier. Hier komen we aan bij het gedeelte waar muziek en dansles wordt gegeven. Zometeen zullen wij hier ook zelf instrumenten gaan bespelen. Tijdens ons bezoek was er ook een Thaise middelbare school aanwezig, die ook deelnam aan de workshops in Art and Center. Hier bespeelt Yannick de ranat. Dit is een traditioneel Thais instrument. De leraar leert haar hoe het moet. Kijk en leer.
een heel lelijk instrument. En dit? Hoe doe je dit? Zo. Nee, één. Oké, dit is de ching chak. Weer. Ching chak. Ching chak. Dat is een mooi geluid. Jan, wat vind jij ervan? Prachtig. En dan nu met z'n allen. Inspiring sound. Wait, first. Okay, okay. Een experience om nooit te vergeten. Nou, we zitten nu in de tuk-tuk. Onderweg naar onze vijfde en laatste experience. We gaan naar het SAE-instituut voor Inspiring Sound. Woe, woe. Hier krijgen we nu een rondleiding door het SAE-instituut. Aangezien het vakantieperiode is het niet heel erg druk bij het SAE-instituut. Gelukkig was er een les audio engineering aan de gang, die we mochten bijwonen. We hebben hier heel erg veel van geleerd en hebben hierna een interview met een van de studenten gehad, die momenteel ook een eigen radioprogramma heeft. Hier legt de docent uit hoe je het geluid van een gitaar naar voren kan laten komen in de muziek. Eerst liet hij het horen en vervolgens legde hij het uit. And what in music inspires you? Sounds or vocals or beat? I like the harmony as a whole. I like the I don't know what's called, the beauty of everything. Everything Yeah, together. yeah. Like sometimes it's like one instrument sounds fine. Maybe like 10 or 20 sounds good too. Yeah, it depends on which genre. Nou, we zijn net bij de SAE geweest. Super gaaf. We mochten zelfs in de klas kijken hoe het ging daar met de geluiden van tegenwoordig. Maar het is helaas ook wel de laatste experience.